Ja. Met reisbureau de zon spreekt u, ja. Zegt u? Naar Alaska? Nee, nee, daar gaan wij niet naartoe. Oh, u wel? Nog wij niet. Nee. Waar we wel naartoe gaan. Mevrouw, dat ga ik u eens uitgebreid over informeren. Wij gaan naar. Daar gaat u. Potloodje bij de hand. Daar gaan we. Wij gaan naar. Oostenrijk. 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 En Oostenrijk. Ja, dat is geheel onverzorgd. Ja hoor. Natuurlijk mevrouw, natuurlijk mevrouw. U kunt altijd bellen, we zijn er nooit. Ja hoor. Graag gedaan. Dag meneer. Tingelingeling. Tariaal, taal, taal, diaal, taal, taal, tingelingeling. Meneer. Ah, goedemiddag meneer. Meneer. Waarmee kan reisbureau, hoe heet het ook weer, de zon, waar kan reisbureau de zon u mee van dienst zijn? Nou kijk eens meneer, mijn vrouw en ik, die willen graag eens met vakantie. Met vakantie? Oh, ben je er toch, hè? Ja, ik heb de bus nog kunnen halen. Oh, wat een geluk. Kijk nou, Beb en ik, we willen graag eens met vakantie met z'n tweeën. Zo, zo, heel verstandig, heel verstandig. Nou, u bent iemand goede raderes, want dit is namelijk een reisbureau. Ja, daarom. Ja. En hadden we gedacht, we willen naar een land? Ja, dat willen ze allemaal, dat willen ze allemaal. Dat is zo eigenaardig. Nee, naar een land waar het lekker warm is. Waar het lekker warm is? Ja, een fijn zonnetje, kalm zeetje. Kortom, alles wat je zo op vakantie graag hebben wil. Ja. Hebben? Precies. Had u wel een idee? Nou, wat hadden wij gedacht? Nou, jij had het gedacht. Spanje. Spanje. Ik sta er net aan te denken. Spanje, Les Soleil, natuurlijk. Spanje, dat legt hier bij de L ogenblikje hoor. Nee, S. Hè? Bij de S of bij de E, een van de twee. Nee, het legt hier allemaal door elkaar. Het legt hier bij de L. Even ja, hier heb ik hem al. Kijk eens meneer, wij hebben bijvoorbeeld in Spanje, hebben wij Hotel Centraal. Dat legt aan de buitenkant. Laat eens even kijken. Kan ik u aanbevelen? Hotel, zeg maar, dat heb ik geen dan hebben we hier Hotel Impala. Hallo? Ja. Hotel Impala. Dat is helemaal waardeloos. Hotel Impala. Oh, kijk, daar hebben ze een mooi zwembad bij. Zie je wel? En dan heb ik hier nog, mevrouw meneer. Ja. Heb ik hier nog, mevrouw meneer, exclusief geboekt door reisbureau De Zon. De Zon heette met haar woord. De Zon. Ja. Hotel De Botel. Kan ik u aan? Hotel De Botel? Hotel De Botel. Wat is in vredesnaam Hotel De Botel? Geen idee, staat er niet bij. Ik weet het niet. Hotel De Botel is een hotel met boten. Je staat hier, met boten. Hotel met boten. Nee, nee, dan moeten we in een bootje, meneer. Nee, daar beginnen we niet aan. Niet in bootje. Een bootje, hè? Nee. Bootje? Ik moet daar wel even smakelijk om lachen, mevrouw meneer. Bootje. Ha, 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 ha. Bootje, wel nemen. Dat zijn zeer luxueuze schuiten, mevrouw meneer. U kent de luxe niet op. Oh, het is luxe. Het is luxe. Oh, dat is prachtig. Ja, vooral... Zeg, en heb het warm en koud stromend water? Ja, langs de muren. Maar is het wel echt geschikt voor ons twee? Mevrouw meneer, het is gemaakt voor u beiden. Wat zeurt u toch? Neem me toch. Nou, laat me dan maar doen. Laat me dan maar doen. Wat zei u? Ik zeg, laat me dan maar doen. Als het goed is, dan bedoelt mijn man, zegt mijn man altijd, laat me dan maar doen. Laat me dan maar doen. Tja, nee. Nou ja, we gaan in ieder geval eens even noteren, mevrouw meneer. Goed. Hoe lang had u daar willen verblijven? Nou, wat dacht jij? Nou, 14 dagen. 14 dagen. Nee, wacht, wacht. Maak er maar 2 weken van. De halve maand is in de aanbieding. Misschien is dat... Is dat wat, halve maand? Maak er maar half maandje van. Half maandje. Half maandje. De wijze van vervoer, had u daar al over gedaan? Ja, daar hebben we het al over gehad. We willen dit jaar eens een keer met de trein. Trein met couchet. Yes. Trein met toilet, 2 maanden. Nee. Nee, hallo, koe. Koe. Ja, ik weet niet of die allemaal mee kunnen, mevrouw meneer. Nee, couchet, bedden boven elkaar. Ah, stapelaars. Stapelaars, natuurlijk. Nou, mevrouw meneer, dat hebben we. Waar woont u?
We wonen in Amsterdam in de Bloemgracht. Bloemgracht, ja, 52. U krijgt alle papieren Blomsteen. Thuis, Blomsteen. U krijgt alle papieren thuis. U kunt over de Giro betekenen. Ik wens u een aangename vakantie. Oh, dank u wel. Tot ziens. Ja, dan gaan we maar. Ja, nou, ik ga zo ver met u mee. Kom maar, Beb. Voorzichtig, Beb. Levensgevaarlijk. Hier is hout op de botel. Voorzichtig. Oh, oh, oh. Wat een klein bootje. Wat afschuwelijk. Kijk nou die bedden. Weer zo'n klimrek, net als in die trein. Wat ziet het eruit, hè? Nou, ik ben moe. Het enige wat we kunnen doen is zo gauw mogelijk gaan slapen. Dan dromen we misschien nog van een mooie vakantie. Nou, waar moet ik me dan verkleden? Ja, dat weet ik niet, Beb. Een andere kamer is hier niet. Weet je wat? Verkleed je maar achter de deken. Achter die deken? Ja, kom maar. He, want als er eens onverwacht iemand binnenkomt, je kan niet... Hey, momentito! Ja, entree, entrecote. Ha, ha! Buenas noches. Buenas noches, senor. Dag meneer. Hallo. Goeiedag. Ik kom namens de directie en ik heb een prettige mededeling voor u. Oh, en dat is? Het is namelijk zo, er komt nog één persoontje voor het andere bedje. Ja, ja, wat komt er nog één bij? Ja, er komt nog één bij. Ja. Maar meneer, mijn vrouw is niet gewend om met twee kerels te slapen. Haha, meneer, dat is alleen een kwestie van winnen. zeg, wacht eens, of is het een juffrouw? Foei, Hendrik! Ik weet het niet, het staat nog ingepakt. Ja, moet eens luisteren, meneer, het reisbureau heeft ons gezegd, we zouden met z'n tweeën zijn. Ja. Meneer, het oude bekende liedje. Wat dan? Het oude liedje, meneer, dat stelt niks voor. Kijk eens, Beb. Dat is een verkooptactiek. Meneer, die zegt dat allemaal. Nou, ik vind het allemaal afschuwelijk, wat nou, ik hier Nou, anders hoor. Ik wel, zeg. Luister, snor. Ik bedoel, senor. Snor? Senor. Ik zal het u even uitleggen. Kijk. Dat zijn drie bedden, hè? 1, 2, 3. Dat zie ik ook wel, ja. Drie bedden, meneer. Dat is namelijk genoeg plaats voor 6 personen. 6? 6? Waarom 6? Ja, meneer, dat komt namelijk zo. Het is ook zo in Nederland, nietwaar? Voor de gastarbeiders. Zeg, meneer. De Ruud. Ja, moet ik Ruud eruit? En Gout. Ruud. Moet ik eruit? De Ruud. Haha, u kent de naam als u het adres wil schrijven of zoiets. Ja, oké. Okay. Ruud. Ruud. Ja. Buenas noches. Buenas noches. Neemt u ons nog in de maling ook? Nou, ik pik het niet, ik protesteer. Ik ga volledig achter je staan. Oké, okay, blijf staan. Ik zal ze verdraaid laten zien dat ik een kerel ben. Aan wie? Ja, dat weet ik ook zo gauw niet, maar ik pik het nog niet. Ik wou u voorstellen, mijn naam is Joep. Joep Pannenkoek, hoe maakt u? Pannenkoek. Maar mijn vrienden noemen me allemaal Flensje. Flens. Flensje, zeggen ze altijd. Flensje, jij voldoet aan ieder wensje en zo is het ook hoor. Dag mevrouw Flensje, meneer voor u ook Flensje. Aangenaam, poffertjes. Poffer, daar ben ik net zo dol op. Poffertjes, oh, heerlijk, dolletjes, smullen. Ik heb nogal een vermoedende reis achter de rug. Ik zou eigenlijk het liefst vanmiddag naar bed willen gaan. Heeft u enig idee waar ik me hier kan ontkleden? Ja, pak die punt maar. Meneer, luister, dat moet achter die de deken. Punt. We hebben verder geen vertrek. Oh. En dan zal ik maar eerst gaan. Zo is dat, okay. Hendrik, wij waren hoe eerder ik slaap, hoe liever het is. Nou, het zijn vrij kleine bootjes, hè? Ja, ontzettend. Ze hadden gezegd grote boten, meneer. Ja. Nou ja, het is logisch. Die bootjes liggen jaren in het water. Die krimpen als een idioot. Ik moet zeggen, ze hebben hier wel leuke vloerbedekking. Hey! Neem me niet kwalijk. Meneer. Maar verder is het best een gezellig. Ik geloof dat we het best kunnen vinden met ik elkaar. Ik ben zover. Ah, gelukkig. Wat enig. Oh, wat enig! Oh, wat leuk! Wat is er zo leuk? Die babydol, ik vind hem leuk! Wat een leuk ding! Wat een lollig ding hebben we aan! Tuurlijk is die mooi! Hendrik, heb je dat afschuwelijke ding weer aan? Die is helemaal niet afschuwelijk, dat is mijn zomerpyjamaatje, die staat me prima. Die staat je helemaal niet. Natuurlijk, die slankt me af, het is een lengtestreepje. Nou ja. Oh, ik dacht een vierbaans weg. Nou ja. Maar ook aan mij liggen. Schiet u nou maar op. Ja, ik ben druk mee. Pep, waar wil jij slapen? In het bovenste bed. Bovenste bed, oké. Okay. Dan ga ik in het midden en Flensje zo laag mogelijk.
Nou, het maakt mij niet uit waar ik lig, als ik maar lig. Hè. En je loert niet naar Beb, hè? Zeg, wat denk je wel van me? Oh, want als het wat zou worden tussen jullie twee, wat komt er van? Drie in de pan. Nou, ik ben zo ver. Eindelijk. Nou, zal ik maar zorgen voor de verlichting dan? Kijk uit hoe je gaat! Je moet decent gekleed zijn, zegt Joop. Nou, als ik eens even kijk waar ik naar in kan. Ja. Zo. Zo. Liggen we allemaal? Doet u het licht maar. Ik zorg voor het licht. Oké. Zo. Zo. Nou, dan wens ik u allebei een welgeschapen nachtrust. Dank u wel. Zo. Lig je lekker, schatje? Nou, ik lig nog niet helemaal. Welterusten, moppie. Ja, welterusten allemaal. Zeg, buurman, boven! Ik stoot mijn kop, man. Zeg, ik vind het lichtelijk benauwend. Die heeft u nu bezwaar tegen als ik de deur een stukje open heb. Je gaat je gang maar, hoor. Oh, gelukkig. Oké! Zo, maar dat knapt op, zeg. Dat knapt even op. Kom maar binnen, visselen. Zo. Zeg, meneer Flensje. Ja, mevrouw. Ik voel een wind. Ja, ik waai hier ook weg, hoor. Nou, ik wil wel omwisselen. Als ik nou boven ga liggen, gaat u beneden. Ja, en uw vrouw beneden, maken we een totale wissel. Dan wordt er gewisseld. Pep, zakken. Maakt mij niet uit. Kom u maar naar beneden, maken we gewoon een complete omdraai. Maakt mij niet uit. Maakt mij niet uit, maak je. Voorzichtig. Ja, daar was het. Zo, was hij nog wel voor me rust naartoe gekomen. Oh, heb je normaal zo druk dan? Nou, ik zou het wel denken bij 24 kinders. Ja. Heb je 24 kinderen? Ja, natuurlijk, bij school, je vrouw. Au! Kijk uit! Nou, daar gaan we hem. Helemaal op de grond, die man. Wat heb je doen? Met een toestand. Hier aan wie, zeg. Wat een gek. Ga naar bed. Schiet op. Okay.
hem aan vergeten. Meneer, wat is er nou weer? Ik heb de pil vergeten.